In Waastersweg gaan ze het voor de 23e keer weerom in de tijd met het jaarlijkse Oldtimer Festival. De mooiste oldtimers wie in dit zien en de grootste fans. Wat is er zo mooi aan een oldtimer? Ja, de vormen, alles lekker hoekig, ja. Het is betrouwbaar, het ziet er gewoon tof uit. Het geluid, het genieten van de auto, genieten van de vrienden, het genieten van een meeting. Het samen. Heerlijk. Er is deze dag een groot verschato naar de auto's te zien, maar nu ook al het vrije blikwerk biedt het festival volle meer. Een Duitse stuntteam met die bal Globe of Death, die heb ik al eens eerder gehad, maar die gaan hier wat net west en die ben nu weg. We hebben Duitse theaters, zeg maar, die rennen hier over het trein met hele grote steltentheater. En ja, zeg het maar, ben al die oren dingen als oors. De verwachting van de organisatie weer dat er tussen de 10.000 en 15.000 bezoekers komen zoen.